Meesken, we zijn hier woensdag 28 februari 2024. We zijn hier in het gemeentehuis van Boetenpost, de gemeente Achtkarspelen. We hebben hier het Frieske dicté van uw vier gemeenten. Achtkarspelen, Tietjerkste deel, Noord-Friesland en Dantemerdeel. Nou zullen jou thuis zeggen van het Frieske dicté, dat is toch van Omroep Friesland? Jood net. Dit is het Frieske dicté bij RTV NOF en voor uw vier gemeenten. Het is in het ramt van de Frieske weken. Dat is manje begon en vrede is het weer overom. En dit is eigenlijk het evenement van de Frieske weken. Dus we zullen nou even testen. We hebben hier een zeil vol met deelnemers aan het Frieske dicté. Het zijn burgemeesters, het zijn wethouders, het zijn raadsleden, het zijn ambtenaren. En die zullen we even goed testen hoe het met hun Fries staat. Ik zie nu al wat benauwde gezichten. Dus we zullen even zien hoe het gaat. Hoe gaat het verder? Als je thuis is, wat kan het? Daar heb ik echt wel aan mij doen. Dat kan. Je kunt thuis mij doen. Dus we gaan nu even tijd. Pak even een papier, pak even een pen. En je kunt aan mij scrollen. Want als het dicté klaar is hier, dan houden we geweldige muziek van Marcel Smit. Maar ondertussen komt de correcte tekst van het dicté, komt terug het beeld. Dus dan kun je thuis je eigen dicté even nijsjen. Dan krijg je geen prijs, maar voor het eergevoel is het denk ik wel heel goed. Het dicté wordt voorlezen door Willem Scoorstra. Ik denk dat dat wel een bekende naam van jou is. In het schoft houden we snert van de deelnemers hier. Dat is waarschijnlijk van je thuis, maar misschien kan je hem thuis ook nog wel een blik u nog hier bloeken. We hebben zelf een heel zaakkundige jury. Die zitten daar en die zal ik nou even aan jou voorstellen. Hier naast me, Trientje van der Stegen, coördinator gemeenten en Friesk voor de AFOK en projectcoördinator bij Ljouwert City of Literature. Dat is net Friesk, Trientje. Nee, dat is hartstikke internationaal. En bist u een streng jurylid? Ja, wist. Streng maar rechtvaardig. Dat houden we graag. En hiernaast, Trientje, zit de voorzitter van de jury, Pieter Duif, taalkundige en schippenhouder uit de gemeente Dantemerdeel. Dat is wel heel wichtig. Pieter is docent Fries aan de Universiteit van Amsterdam en bij de Talentacademie in Ljouwert en van de kwallenkoepel Pieter Jelles. Pieter, van harte welkom, maar du bist wel een heel streng jurylid. Net een beetje. Nee, nou hij maar in de gaten. Geweldig. En hiernaast, ik moet aan je zeggen, het Fries ga ik geleerd van deze vrouw. Ik zeg ze altijd juf Reenske, maar dit is Reenske Vogel uit Boetenpost. Docent Frieske Nederlands West aan het Lauwerscollege in Boetenpost. En lesjouwer bij de AFOK. Reenske, wat leuk dat je er bent. Hast je wat nog gedaan? Ik heb er ook zo nog gedaan en ik vind het hier heel gezellig. Zulke leuke mensen al hier van me. Dat kan nooit verkeerd gaan. Nou, daar reken we op. Nou even over het dicté. De deelnemers hebben hier al je papier en pen van je hem lezen. Zul je hem daar je namen opzetten willen en graag je hem eigen namen. Dus net denken van, dit wordt hem net. Ik zet het Tjibbe Brinkman boven, want dat is de bedoeling net. Dat zou schande wezen. Ja, de naam in het Friesk. Dat is een goed idee. Willem Scoorstra, die ik zal hem even aan hem vaststellen, die leest eerst het hele verhaal voor en dan in stukjes. En er ben nog een stukjes verhaal. Het klinkt even wat raar. En hier zet het nummer zetten ervoor. Dus als je hem echt het nummer opscrollen willen van nummer 1 of zin 1, dan nummer 1 ervoor. En graag echt wel een beetje leesbaar. Dat is net echt Friesk. Net dat de jury de hieroglyphen moet ontcijferen. Want ja, dan komen we er net vanzelf. Wat extra is, we gaan natuurlijk te krijgen met verschillende soorten Friesk. Het is maar correct waar je bij komen. Maar het is de bedoeling dat je hem opscrollen wat Willem zei. Want Willem had goede, strenge instructies gekregen, vooral van de jury. En wat die voorleest, dat moet je hem opscrollen. Over de uitslag wordt niet gecorrespondeerd. Zeggen ze altijd. We hebben een hele kundige jury. En op de achterste regen zit een heel clubje met correctoren. Zijn. Dit zijn mensen die het zo poer best Fries kennen. En die zullen dus helpen, de jury helpen om de dictées na te zien.
Na het skoft willen de winnaar vanzelf bekendmaken. Nummers 1, 2 en 3. Dus dat wordt nog wel even spannend. En de rest van de uitslag van het heerlijk dicté, dat komt later pas. Dus daar moet je nog even op wachten. We hebben de schrouwer Willem Skoorstra houden vregen om een prachtig verhaal te schrouwen. Willem is een bekende schrouwer en die had boeken schreven, zoals Het Erfskip, Redbad en Zwarte Engels. Dan denk je, wat is Wietske literair goed online, maar ik had gewoon op mijn brief gezet. En ik zou hem graag naar varen, Helje Wolle. Willem, kom straks weer. Even een applaus voor Willem. Ze ben nou enthousiast, hè? Ze ben nou enthousiast. Ze ben ook nog enthousiast. Willem, we hadden die vregen om een verhaal te schrijven. Wat tocht? Nou ja, in eerste instantie dacht ik van, nou ja, best genau, dat zou wel kennen. Toen had ik daar nog vregen van, maar moet dat ik iets van thema hebben, moet dat ik ergens zo gaan? En toen zei ze, nou, het zou mooi zijn als het toch hoe de woorden gaan. Nou, ik zei dan over dat, want zo makkelijk ben ik, hè? Ja, nou makkelijk, maar daar had wel een prachtig verhaal geschreven. En ik zeg, du bent heel actief op Facebook. Ik zeg, dat is ergens wist van die inspiratie. Of best dat zelf vergeten? Ik zou correct zeggen, nee, dat stipt net erg bij, maar ik zal vast een keer bij de CD of zo, weet je wel. En dan ben ik dan, ja, hè? Oké, nou. Dus ja, dat leuk ik wel, dat ik zo'n post maken, hè? Ja. Ja, dat werkt het altijd even met de kap in de wien en van wist ik het doorhouden, ik het omklaaien. Ja, dat klopt het wel, ja. En de mensen die hier zitten en thuis misschien, die zullen wel denken, de moeilijkheidsgraad. Hoe haast er ook uit dat? Haast mij opzet en even wat moeilijke woorden erin zet? Nou, ik denk, mijn zandploegmeester, dat mag wel een beetje meer wijzen. Dus ik haal inschat van, als je mensen bij bent die daar aan het eind van de rit minder dan 10 flaters hebben, nou, dan neem ik mijn pad jip aan. Ik zak hem net op, maar daar komt het ongeveer wel op deel, ja. Het is laten we zeggen, uitdagend. Het is uitdagend. Maar ik vraag hem daarop verst in te gaan. Ik ga even de zaal in. Even zien wat hier alle in mij doen. Ik zeg hier burgemeester Johannes Kramer, gemeente Noord-Friesland. Maar ik weet, uit Zuidwest-Friesland. Maar dat gaat je het net over Skeunen en Hoyten met. Nee, en ik dat door de haan en de beuren en de moeren. Dat wordt dreig. Ja, wordt het dreig? Nou ja, ik heb wel begrepen, dialectisch verskaat is net tastig. En we moeten, als Willem Does zei, dan moeten we DU kapjes kruwen. Nou, dat ben we net wend, hè? Nee, maar Willem had goede instructies gekregen. Dus ik denk dat het al hier wel goed komt. Nou, 2 burgemeesters eigenlijk naast maar. En we hadden een raadslid van de ChristenUnie tussen gezet, Toos van der Vaart. Want die maakt die beide mannen en wat uit maar helje. Ik denk dat dat wel een goed idee is. Burgemeester Obele Brouwer van de gemeente Acht-Karspelen. Hij het zwit al op een rest in of valt het wat daar? Ja, blind. Ik ben daar. En dan is een reeds is maar peanut. Dat dit mijn veugelikje. Dus. Maar we gaan ervaren, Wietske. En dat gaat door komt van Acht-Karspelen. En die ben al net zo makkelijk. Beste mensen, ben je hier klaar voor om beginnen te schrijven? Mensen thuis, hij hem papier en pen bij de hand. Hij hem de namen erop zet? Ja? Dan ben je er klaar voor. En dan jou ik graag het woord aan Willem Skoorstra. Ik lees het hele gedicht even. Gedicht? Ja, eigenlijk is het ook wel een beetje een gedicht. Zo mooi is het eigenlijk ook wel. Een Freudiaanse verspreking. Ik lees het hele dicté 1 keer voor. Daarna dan gaan we per zin. En die zin die gaat weer in blokjes. Dus jou ik even het nummer komen van tevoren. Dat is van de jury en de correctoren. Dat is ook makkelijk. Ik jou ook de commas en de punten. Dat kan wichtig wijzen, want ja, na een punt moet nog eens een hardletter komen. Dus op die wijze. Dus ik lees nou eerst het hele dicté voor en daarna beginnen we bij zin 1. Tjoen van de waarden. Ben ik goed te verstaan voor iedereen zo? Ja. Ja, slag het? Ja. Oké. Zin 1. Och, de waarden. Plak van smoekskaars in biem te grien. Van opleppende maalje en verleinige vrouwje. Die klompvoetjen met harnskerjontjes over de boeren dangelje. Nou, dat valt touw, net. Saint-Ois.
Binnen er een mooie man als die in de waarden. Als bij zinnenopgang de groenmist oploekt. Dauwdrippen glinsteren. Apelblossem bloeit in het haaf. Jong groene tinten kleur je de walen. En halfdoen koer je dat het sawa docht. Goed, doe aan toch? Centraaien. Denk ik aan de zweltjes die chatteren en kwetteren. Voor het nest zie je ze sliek bij een wetterplak. Zonder kant roeren vlingen ze door een stikken ruut de veilige rondte in van pleets of fabriek. Zijn fjouwer. Heel aardig, die romantiek. Maar stier de woorden jet iets echt net stief van het bilio. De omkrieten til noemen eens op van wonderdokters en boeterbelezers. Roenom zeggen de leur tekens en vartschirmerij. Door een moessig en bewalme venster skagen ze dat oren dat er altijd wie en dat ze min hichten van krijgen koenen. Het zijn 5. Bewalme vensters bestaan net meer. Maar dit is gewoon bjustere zaken nog eens oereitje. De waardpiek of heidehipper observeren de zevende skippe ponske wolkenloft. De zwiede ikebeem. De lieke magische vlerenbeem. De linebeem als tongenlieder. En de Rienske wetterwellen. Zo mooi is het hier heen geworden. Sinds ijs. De grauwe stingen ontkwam de piek en hipper ek net. Liekemin als het gielvinkje van het glas. Het piekje breien op een vinger. Of de geneesbladen in de walskant. Zo'n. Dochs zijn er ook vergiftig of raar gewaaks. Zoals slangen en nierenkroetveren. Hoenebijshout. Blindpoesters en lippengoed als gaskroepers. Hazewierems die het vergif heeg opspuiten. Steenkrobben en eelpiepers. Het zijn 8. Moeten wij het nog hebben over tonger en weljacht? Over een rijd om een zinnen? Over het bielen van een hoen? Over deerklapperkes in het oude bijetsket? En net te vergeten, de witte wieven en oren spoekige stallen, vaak maar heel wieze, afbaljende tronjes. Ik zou de betiezing tas slaan. Laatste zin, Jochen, we zijn er haast. Oren zullen we maar zeggen. Tjoen en boppen natuurlijke verschijnsels binnen verdwenen in de diezen van het tijd. In steeds daarvan is de ruwte dag het internet en artificiële intelligentie. Eén ding bloot likwijls hetzelfde. Het klompje van heidehipper en waardpiek over de dik. Nou. Zet je hem scrap, zou ik zeggen. Nou kom ik, dat jij me wel, ik kom van de klaai. Dus als er als een keer een wij of een zij of een hij tussen het rofluur. Je moet gewoon denken, dan is het wie, zie, het is mijn spraakgebruik, zeg maar. Ik rek. Maar van de wissigheid. Tjoen van de waarden. Zin in. Ach, komma, de waarden, komma. Ach, komma, de waarden, komma. Plak van smoekskaadjen bjem te grien, komma. Plak van smoekskaadjen bjem te grien, komma. Van oplepende maalje en vlijnige vrouwlje. Van oplepende maalje en vlijnige vrouwlje. Van oplepende maalje en vlijnige vrouwlje. Die klomp voetjend met haar skerjontjes. Dit klomp voetjend met haar skerjontjes.
Die klomp voetjend, mijn harren skurjontjes. Die klomp voetjend, mijn harren skurjontjes. Oer de boeren dangelje. Oer de boeren dangelje. Punt. Ik doe hem nog één keer even helemaal. 1. Och, komma. De woorden, komma. Plak van smoekskazen bjemtegrien, komma. Van opleppende malje en fleinige fraalje. Die klomp voetjen met harren skurjontjes. Oer de boeren dangelje. Punt. Nou al. Ja, ben we alle bij? Oké. Sint-Oa. Ik doe meestal even heel dal. Binnen de mooiere maaienman als die in de waren. Als bij zinnenopgang de groenmist oploekt. Dauwdrippen glinsteren. Apelblossem bloeit in het haaf. Jonggroene tinten kleur je de wal. En halfdoen koer je dat het sabbat docht. Sint-Oa. Binnen de mooiere maaienman. Binnen de mooiere maaienman. Als die in de waren, vraagteken. Als die in de waren, vraagteken. Als bij zinnenopgang de groenmist oploekt, vraagteken. Als bij zinnenopgang de groenmist oploekt, vraagteken. Dauwdrippen glinsteren, komma. Dauwdrippen glinsteren, komma. Apelblossem bloeit in het haaf, komma. Apelblossem bloeit in het haaf, komma. Apelblossem bloeit in het haaf, komma. Jonggroene tinten kleur je de wal. Jonggroene tinten kleur je de wal. Jonggroene tinten kleur je de wal. En halfdoen koer je. En halfdoen koer je. En halfdoen koer je dat het sabbat docht. Dat het sabbat docht. Punt. En halfdoen koer je dat het sabbat docht. Punt. Ja, doven. Sint-Oa nog even heel dal. Binnen de mooiere maaienman als die in de waren? Vraagteken. Als bij zinnenopgang de groenmist oploopt? Vraagteken. Dauwdrippen glinsteren, komma. Apelblossem bloeit in het haaf, komma. Jonggroene tinten kleur je de wal. En halfdoen koer je dat het sabbat docht. Ja, draaswit? Oké. Sint-Draaien. Ah, het wordt heel diep makkelijker, ja? Even Helendal. Denk ik aan de zweltjes, die chatteren en kwetteren. Voor het nest zie je ze sliek bij een wetterplak. Zonder kantroeren vliegen ze toch een stikken ruut de veilige rondte in van pleets of fabriek. Sint-Draaien. Denk ik aan de zweltjes.
denk ik aan de zweltjes. Denk ik aan de zweltjes die chatteren en kwetteren. Die chatteren en kwetteren. Denk ik aan de zweltjes die chatteren en kwetteren. Voor het naast zie je ze sliek. Voor het naast zie je ze sliek. Ja. Voor het naast zie je ze sliek. Bij een wetterplak. Punt. Bij een wetterplak. Punt. Voor het naast zie je ze sliek. Bij een wetterplak. Punt. Ja, achter kwetteren, ja, punt. We eitje maar een eind dan wel een keer roeien, ja, dus... Denk ik aan de zweltjes die chatteren en kwetteren, punt. Voor het naast zie je ze sliek bij een wetterplak, punt. Zonder kantroeren verlenen ze. Ja, je had een punt zet, hè? Dus nice zijn. Zonder kantroeren verlenen ze. Zonder kantroeren. Kantroeren. Dus net kont, maar kant. Ja, ik zeg het maar even, want ik zie je mensen dan een beetje zeggen van, een dubieus centje daar. Zonder kantroeren vlenen ze toch een stikken ruut. Toch een stikken ruut. Zonder kantroeren vlenen ze toch een stikken ruut. De veilige romte in. De veilige romte in. Van pleats of fabriek. Punt. Van pleats of fabriek. Punt. Even heel dal. Denk ik aan de zweltjes die chatteren en kwetteren. Voor het naast zie je ze sliek bij een wetterplak. Punt. Zonder kantroeren vlingen ze door een stikken ruut de veilige romte in van pleats of fabriek. Punt. Sint Fjouwer. Heel aardig, komma, die romantiek. Ik doe hem even heel dal, ja. Maar stier de woorden jet iets, ik net stief van het bilio. De omkrieten tilnommers op van wonderdokters en boeterbelijzers. Roenom zeggen de leur tekens en fwartjermerij. Door een moessig en bewalme venster schagen ze dat oren, dat er altijd wie en dat ze min hichten van krijgen koenen. Sint Fjouwer. Heel aardig, komma, die romantiek, komma. Heel aardig, komma, die romantiek, komma. Maar stier de woorden jertiets. Maar stier de woorden jertiets. Ik net stief van het bilio, vraagteken. Ik net stief van het bilio, vraagteken. De omkrieten, ja, dat ik zo een vraagteken, hè? Ja. De omkrieten tilden om eens op. De omkrieten tilden om eens op. Tilden om eens op van wonderdokters en boeterbelijzers. Punt. Van wonderdokters en boeterbelijzers. Punt.
Roenom zeggen de lui tekens en fartjermerij. Punt. Roenom zeggen de lui tekens en fartjermerij. Punt. Roenom zeggen de lui tekens en fartjermerij. Punt. Roenom zeggen de lui tekens en fartjermerij. Punt. Fartjermerij. En nu zeg ik ei, een tipje. Hè? Troch een moissig en bewalme venster. Troch een moissig en bewalme venster. Skagen ze dat oren, komma. Skagen ze dat oren, komma. Troch een moissig en bewalme venster skagen ze dat oren, komma. Dat er altijd wie. Dat er altijd wie. En dat ze min hichten van krijgen koenen. En dat ze min hichten van krijgen koenen. Dat er altijd wie. Dat er altijd wie en dat ze min hichten van krijgen koenen. We uitje hem nou even helemaal over. Sint Fjouwer. Heel aardig, komma. Die romantiek, komma. Maar stieren waren jert iets. Ik net stief van het bilio? Vraagteken. De omkrieten tilden om eens op van wonderdokters en boeterbelezers. Punt. Roenom zeggen de leur tekens en fartjermerij. Punt. Troch een moissig en bewalme venster skagen ze dat oren, komma. Dat er altijd wie en dat ze min hichten van krijgen koenen. Punt. Troch een moissig en bewalme venster skagen ze dat oren. Mooi. Het zijn 5, helemaal. Bewalme vensters bestaan net meer. Maar let dus gewoon buustere zaken nog eens oer-eitje. De Waardpiek of Heidehipper observeren de zevende schippenpanske wolkenloft. De zwierde ikebeem. De lieke magische vlerenbeem. De linebeem als tongenlieder. En de Rienske wetterwelle. Het zweet flut hier in het roen. Sint 5. Bewalme vensters bestaan net meer, komma. Bewalme vensters bestaan net meer, komma. Bewalme vensters bestaan net meer, komma. Maar let dus gewoon buustere zaken nog eens oer-eitje, punt. Maar let dus gewoon buustere zaken nog eens oer-eitje. Maar let dus gewoon buustere zaken nog eens oer-eitje. Punt. Bewalme vensters bestaan net meer, komma. Maar let dus gewoon buustere zaken nog eens oer-eitje. Punt. De Waardpiek of Heidehipper observeren. De Waardpiek of Heidehipper observeren. De Waardpiek of Heidehipper observeren. Dezelfde schippenpanske wolkenloft, komma.
De zevende schippenponske wolkenloft, komma. En nog een keer omdat het zo mooi is. De zevende schippenponske wolkenloft, komma. Zit het nou observeren en komma? Nee. Nee. Word ik net foutrijken trouwens, ja? Wat is meer voor je een begrip, hè? De zevende schippenponske wolkenloft, komma. De Zwede Ikebeem, komma. De Zwede Ikebeem, komma. De Zwede Ikebeem, komma. De lieke magische vlerenbeem, komma. De lieke magische vlerenbeem, komma. De lieke magische vlerenbeem, komma. De linebeem als tongerlieder. De linebeem als tongerlieder. De linebeem als tongerlieder. En de Rienske wetterwelle. En de Rienske wetterwelle. Punt. De linebeem als tongenlieder en de Rienske wetterwelle. Punt. Dan veeg je er nog een keer doorheen. Bewalme vensters bestenen het meer, maar liet dus gewoon bjustere zaken nog eens oereitje. De Waardpiek of Heidehipper observeren de zevende schippenponske wolkenloft, de Zwede Ikebeem, de lieke magische vlerenbeem, de linebeem als tongerlieder en de Rienske wetterwelle. Punt. Sinds saais, we binnen hoe de helft, het gaat goed. Nou, dan zet ik de pauze er even op. Dat mag ik. De meesten met direct aan tafel volgens mij. Ik denk dat de meesten even tabben aan even ziek heljen, zoals we in het Fries. Ik zeg, al je rede wankjes, geweldig. Ik ja, zit er krijg lekker in, ja. Ja, nou, dit zit in het draaiboek, dus dat doen we even zo. Ik zag hier een relatief jong raadslid van de gemeente Datumneel, Joran Jager. Hoe vies het gaan? Bijzonder lastig. Ja, ik ken wel een beetje Fries, maar het tempo zit er heel in en dan wordt het wel dreig. Ja, we gaan ze zijn aan de snert vanzelf, dus er moet wel een beetje tempo in zitten. Ja, dat begreep ik. Nog hou ik zelf net van snet, maar voor de meesten die er wel van houden. Ik denk dat Obele Brouwer nou wat mosterdsoep hoor had aan zijn dag. Ja, dat denk ik echt. Ik ren even naar de andere kant, want hier zit Wiebe Posma, die eerste deels uitfractieerd. Maar die had correct zijn, ik wil eigenlijk een oor naambordje, want we doen hier het Fries. Maar wat is er aan de hand, meneer Posma? Nou, zo mijn naam wordt schreeuwen met een IJ, net Wiebe IE, maar Wiebe IJ, Wijbe schreeuwen we zeggen Wiebe. Nou ja, dat het maar even duidelijk is, dan houden we dat zijn. Maar hoe gaat het met dicté? Ik heb zin onder jetten. Ja, dat Anne-Jette. Ja, dat is weer het Fries. Ik ren nog even terug. Ik zag wethouder Achterkaars van Tjibbe Brinkman. Nou, dit is een koud kunstje op zijn game Fries, dacht ik. Ja, ja, 12 fouten, 3 fouten, dan ben we er al. Het is net een val, je zou het goed. Dus, nou, wie doe is best. Nou ja, meer kan ik net waan. Ik heb wat inside information. Hier zit een raadslid echt van de gemeente Achterkaars van Jacob Hooginstra. En die had aan het oefenen west. Ja, of doe haast extra les, biles gewoon. Vertel maar even, Jacob. Ja, het komt eigenlijk door daar dat ik hier zit. Ja, ik kreeg geen kans natuurlijk. Ik zoek voor een poelderprijs met die eerder net. Maar nee, volgens mij is dit al in basisschoolniveau, dus ken prima. Nou ja, dat dacht ik er dus echt hoor. Dan, het moet al hier goed komen. Hij hem er nog een beetje nog, dan zullen we maar die maatje, je ben je nou toch. Dus ik denk, ja, we kunnen lekker goed de oren van jou en nek nog doen. Maar ik denk dat we aanst wel alles weten hoe de natuur van de worden. Dus we gaan tegelijk echt een natuurlesje. Willem, ga in gang. Huppakee. De laatste part even nog een fjouwe centje, dus het is de oceaan, zou ik zeggen. We zijn nog een saaista.
Sensais bij ons daar. Ik lees hem even voor. De grauwe stien onkwam de piek en hipper ek net. Liekemin als het gielvinkje voor het glas. Het piekje breien op een vinger. Of de geneesbladen in de walskant. Sensais. De grauwe stien ontkwam. De grauwe stien ontkwam. De grauwe stien ontkwam. De piek en hipper ek net, komma. De piek en hipper ek net, komma. De grauwe stien ontkwam de piek en hipper ek net, komma. Liekemin als het gielvinkje voor het glas, komma. Liekemin als het gielvinkje voor het glas, komma. Liekemin als het gielvinkje voor het glas, komma. Het piekje breien op een vinger. Het piekje breien op een vinger. Het piekje breien op een vinger. Of de geneesbladen in de walskant. Of de geneesbladen in een walskant. Of de geneesbladen in een walskant. Punt. Nog een keer. De grauwe stien ontkwam de piek en hipper ek net, komma. Liekemin als het gielvinkje voor het glas, komma. Het piekje breien op een vinger. Of de geneesbladen in een walskant. Punt. Sindszoen. Dags zijn er ek vergiftig of raar gewaaks. Zoals slangen en nierenkroetveren. Hoenenbijshout. Blindpoesters. En libbengoed als gaskroepers. Hazewierms die het vergif heeg opspuiten. Steenkrobben en ielpiepers. Punt. Sindszoen. Dochs zijn er ek vergiftig of raar gewaaks, komma. Dochs zijn er ek vergiftig of raar gewaaks, komma. Raar gewaaks. Ja, dochs zijn er ek vergiftig of raar gewaaks, komma. Zoals slangen en nierenkroetveren, komma. Zoals slangen en nierenkroetveren, komma. Nou, nooit vergeten, hè? Nee. Zoals slangen en nierenkroetveren. Hoenenbijshout, komma, blindpoesters. Hoenenbijshout, komma, blindpoesters. Hoenenbijshout, komma, blindpoesters. En libbengoed als gaskroepers, komma. En libbengoed als gaskroepers, komma. Hazewierms die het vergif heeg opspuiten, komma. Hazewierms die het vergif heeg opspuiten, komma. Hazewierms
dit vergif heeg opspuiten, komma. Steenkrobben en eelpiepers. Punt. Steenkrobben en eelpiepers. Punt. Steenkrobben en eelpiepers. Punt. Even heel dal. Senszoon. Dags zeggen ik vergiftig of rare gewaaks. Komma. Zou slangen en nierenkroet veren. Komma. Hoenebijshout. Komma. Blindpoesters. En leven goed als gaskroepers. Komma. Hazewierms die het vergif heeg opspuiten. Komma. Steenkrobben en eelpiepers. Punt. Zin 8. Moeten wij het nog hebben? Moeten wie het nog hebben? Over tonger en wjeljocht? Over een rijt om een zinnen? Over het biljen van een hoen? Over deeklopperkes in het oude bij het sket? En net of de witte wieven? En oren spoekige stallen, vaak maar heel wiezen, al in de trooiers. Zin 8. Moeten wie het nog hebben over tonger en wjeljocht? Komma. Moeten wie het nog hebben over tonger en wjeljocht? Komma. Moeten we het nog hebben over tonger en wjeljocht? Komma. Over een rijt om een zinnen? Komma. Over een rijt om een zinnen? Komma. Over het biljen van een hoen? Komma. Over het biljen van een hoen? Komma. Over deeklapperkes in het oude bij het sket. Over deeklapperkes in het oude bij het sket. Over deeklapperkes in het oude bij het sket. En net te vergeten de witte wieven. En net te vergeten de witte wieven. En net te vergeten de witte wieven. En oren spoekige stallen, komma. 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 Vaak maar heel wieze, afbaljende trooiers, vraagteken. Vaak maar heel wieze, afbaljende trooiers, vraagteken. Vaak maar heel wieze, afbaljende trooiers. Vaak maar heel wieze, afbaljende trooiers. Vraagteken. En ik zie het aan alle vraagtekens. Al de raad. Dat is een soort bosjes aan. Vaak maar heel wieze, afbaljende trooiers. Vraagteken. Trooiers. Trooiers. Wat zouden wij er kennen? Kom op. Dit is wat te doen toch? Ja joh, kom op. Even nog een keer, helemaal. Zin 8. Moeten we het nog hebben over tonger en wjeljocht? Komma.
Oer een rijd om een zinnen, komma. Oer het biljen van een hoen, komma. Oer deerklapperkes in het oude bad sket. En net te vieren de witte wieven. En oren spoekige stallen, komma. Vaak maar heel wieze, afbaljende trommelings, vraagteken. Nou, dan ben we al eerste daar. Yay! Je moet vast heel goed doen. Alle vertrouwen in. Als ik de trommel in je saboteur, dan denk ik van nou, komt wel goed. Sint-Jochen, even een heel dal. Oren tijden, zullen we maar zeggen. Tjongen en boppen natuurlijke verschijnsels binnen verdoen in de diezen van het tijd. In stee daarvan is de ruwe dag het internet en artificiële intelligentie. Eén ding bloot lijkt wel hetzelfde. Het klompje van Heidehipper en Waarpik voor de dik. Nou, het laatste leertje. Oren tijden, komma. Zullen we maar zeggen. Punt. Oren tijden, komma. Zullen we maar zeggen. Punt. Oren tijden, komma. Zullen we maar zeggen. Punt. Tjongen en boppen natuurlijke verschijnsels binnen verdwoen. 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 In de diezen van het tijd. Punt. In de diezen van het tijd. Punt. Tjongen en boppen natuurlijke verschijnsels binnen verdwoen in de diezen van het tijd. Punt. In stee daarvan is de ruwe dag. In stee daarvan is er ruwe dag. In stee daarvan is er ruwe dag. En hoe schreeuwen we dat? Dat zeg ik al gewoon. Hè? In stee daarvan is er ruwe dag. Meer ken je hem net, Jan. Ruwe dag. Het internet en artificiële intelligentie. Het internet en artificiële intelligentie. Nou, aan intelligentie zit je genau en dat is net iets artificieel. Het internet en artificiële intelligentie. Punt. Het internet en artificiële intelligentie. Punt. Eén ding bloot lijkt hetzelfde. Dubbele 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 punt. Het klompje van Heidehipper en Waarpik oer de dik. Het klompje van Heidehipper en Waarpik oer de dik. Het klompje van Heidehipper en Waarpik oer de dik. Punt. Nou ja, maak je het al.
We doen de laatste zin even in je keer. De Oren pu- tijden komen. Oh, houden we nog hier? Nou, ik denk ik uit hem in je keer roer voor de... Ga je gang. De laatste zin, Jochen. Oren tijden komen, zullen we maar zeggen. Punt. Zie je? Ja, weet je. Tjongen en boppen natuurlijke verschijnsels binnen verdoen in de deze van het tijd. In steed daarvan is er door de dag het internet en artificiële intelligentie. Eén ding bloot likwijls hetzelfde. Dubbele punt. Het klompje van Heidehipper en Waarpiek over de dik. Punt. Beste mensen, de put is eruit. Oeh, je bent al je wel heel stil. Geweldig. Ik ben heel benieuwd hoe het er thuisgang is. Bij de mensen thuis. Ga je met mij schreeuwen? Hoe is het worden? Ik denk wel dat het wat dreger weer dan verwacht, denk ik. Ik zag hier alweer wat moeilijke gezichten. Maar dat hindert niks. Voor de mensen hier in de cel. Als je meer bladjes beschreven hebt, wil je ze even dubbel vouwen. Dat het net, zeg maar, dat het de achterkant van je papier, dat het net bij een oor te landen komt. En dan wordt het wel even ophellen. En dan wil ik aanstaan de jury vragen om alvast naar het zwethok te gaan, met de correctoren. Maar, net voor dat, want we gaan nou aanstaan de schoft in. En dan houden we vanzelf geweldige muziek, echt uit de woorden. En waar kunnen we dan daar beter voor haar als Marcel Smit. Applaus, mensen. Marcel, kom erbij. Ik wil die nou... Welkom, mooi dat je hier even bent. Ja, nou dank u wel. Willem, ik vind dat je het goed vertolkt hast. En zo kunnen die mensen hier ook zien wat we als tekstdichters en boekschrijvers zo wel doen. Of doggen, hoe dat? Ja, maar dat valt nog net aan. Maar waarom houden we die vragen? Ja, ik omdat het wel een leuk versjes, jongen, ik is vanzelf Marcel. Maar wat jij net weet, of misschien wel, er is een woord wat eigenlijk terug diepe tocht is. En dat is een echt Fries woord worden. Kun je daar wat over vertellen? Ja, ik ga een versje, dat zal ik aan met mij beginnen dan. Dat heet Omstekeerd. En toen ik dat schreef, toen hiek ik het kleer. En toen hiek het in Olis met Jurjen van der Meer. Ik weet niet, de meesten zullen hem wel kennen. Tenminste, de liefhebbers van het Fries, die zullen hem wel kennen. En Jurjen die zei, Marcel, dit is heel goed betocht. Alleen omstekeerd is net een Fries woord. Dus Willem Skoorstra zal het nooit broeken in de Fries dicté. Maar dat mag je officieel net. Dus toen kist het naar broeken. Dus er was wat oors voor verzinnen. En toen zei ik van, nou Jurjen, ik ben Westreentje. Ik door liever net wat oren van mij bepalen. Dus ik hou me aan het woord omstekeerd. En toen had het in 2019 haast een keer in het Fries woordboek staan. Maar toen moest het meer beroekt worden. En ik wie eind vorig jaar op een bijeenkomst van de Friese Academie. De 85ste Academiedag. En daar gingen ze me nog om te spelen. Hetzelfde wat ik nog doe. En toen dacht ik, dan maken we het maar even nog aan. Dat we er toch binnen. En daar hebben ze besloten dat omstekeerd in het woordboek komt. Of steeds. Ja, dat is inderdaad wel een applaus waardig. Ik zag mensen denken, nou, omstekeerd dat ben je woord wat wel goed schreeuwen hoor. Maar ja, dat zit alweer net in het dicté. Hartstikke schone. We gaan nou luisteren naar Marcel Smit uit de Westerheen. Gemeente Dantemerdeel, een van de 4 gemeentes die het doet. Meidoggen, Hikke. Je bent het al 22 jaar in Burgum. Dat is dan Westkade. De dictées worden nijsjoen. Mensen thuis goed opletten. Je hebt mooie muziek. Maar de tekst van het dicté komt nooit terug het beeld. En dat komt net 1 keer of net 2 keer. Het is maar correct hoe lang Marcel het volhoudt nog. De tekst komt omstekeerd terug het beeld, toch? De tekst komt omstekeerd terug het beeld. Nee, je kunt thuis mij zien. En ik zou zeggen, ongeveer een jelle orke. Aansen. Feest, maak je bak en de juiste muziek. Al die bloemen
en je vriend niet mist. Ik hier voor een huis en een groot kapitaal. En ik loer de thuis wat naar een wiefke van de zwaar. Een dikke Mercedes, die bracht me te plak. En de beste bazen, die kregen me net warm. Omste keer, alles ozon, door mijn lippen maar omste keer. Omste keer, van toek naar dom, ik wolt oors. Omste keer, mijn hier het gier van Gries, een mooi donkerbruin. En ik was voor directeur van een grote fabriek. Mijn bullig, die was stadig omgever. En ik begon mijn succes in de muziek. Eén keer in het jaar, wat zo'n keer in de week. En ik was stadig om een kijk op mijn vrouw. Ik pafte een pakje ijs en ik dronk whisky als water. Mijn longen worden als kinderen en een kater komt net. Omste keer, alles ozon, door mijn lippen maar omste keer. Omste keer, van toek naar dom, ja ik wil wel op. Omste keer, hij squallen dat wordt een makje, als het alles al wist. En in de jest van het lippen, dan pak ik mijn rijst. Ik roep om eens mijn, als ik kleer ben bij skieten. En nu is uiterlijk alles betalen, en ik vind het wel best. Eén nog een flesje. En dan is het gebeurd. Nog even een jonge man in het lief van his man. Ik ga van een centimeter als 50 naar een millimicrometer. En het laatste wat ik ja, dat is uw heid. Zien stil. Ja, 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 ja. Je zit er in leven, ja. Ik wil een jonkje worden met mijn Marcel. Misschien speelt er wel eens bij het fris dik thee, dat ze des komt haast naar dit. Je weet in het leven helemaal zo mooi waren. Omstekeerd, alles ozon, door mijn lippen maar omstekeerd. Omstekeerd, van toek naar dom, ik wil doors. Omstekeerd, alles ozon, door mijn lippen maar omstekeerd. Dank u wel, dank u wel. Nou, zit er wat flaterkens in de tekst of je hebt zo nog weer. Wil je hem de tekst nog eens besjoggen, dan zal ik een versje jongen voor onze mooie kritten de woorden. Er is een kriete in Friesland, wat een wichterbeen bloeit. Wat op een beenwal, een twaan bij graag groeit. De mensen ben rustig, zo de kort uit de been, maar zit te kort om de grond. Dus is een kleer van die steen. Er is een kriete in Friesland, er zit een handel in bloed. Alles is daar te keer, praten kind ze daar goed. Level iets mezelfs baas, een grootvader nog. Wat een net kind, dat komt daar voor ook. Neem me mij naar de woorden, daar wat ik het levens ben. Naar het loon van mijn orden, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer om naar je plak, met het leven mee voelen. Neem me mij naar de woorden, en mijn buitengrond. Er is een kriete in Friesland, rondom verneemt. Op het zand tussen pingo's, dan komt haar niet.
lezen. Het sterren weer, zonder nijs uit te worden, krijgt de krant het pas weer. Neem me mij naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het loon van mijn orden, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer naar je plak, laat het leven mee voelen. Neem me mij naar de woorden en mijn buiten. Er is een kriete in Friesland, zo smoek en zagrien. De singles mij Elsen, had al hier een saasteen. De spitkeet, de fan, ze ben er net meer. Maar het wordt bij de boer, het is nog heel diep net kleer. Naar de woordjensjes gaan, de skerre jonsjes waarom. De hintjes maat vast, het jas maat van het land. En wat in de brood, ik hier nog kom. Ik bloem een deel van die woorden, ik kom altijd weer om. Neem me mij bij de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het loon van mijn orden, daar krijg ik een goed zin. Breng me weer om naar je plak, laat het leven mee voelen. Neem me mij naar de woorden, mijn buitengrond. Neem me mij naar de woorden, daar wat ik het liefst ben. Naar het loon van mijn orden, ik ook zelfs net meer ken. Wil ik weer om naar je plak, laat het leven mee voelen. Neem me mij naar de woorden, lees me daar in de grond. Dank. Nou, hoe gaat het met de flaters? We zijn nog senior aan taal, dus die hebben nog aardig inzicht. Ja? Oh, heden. Nou, dan ben ik wel benieuwd. Wordt wel heel iets spannender. De wiel leegte, net alleen nog in mijn bed rode tiert. Dit vallen van het blad, het is stilte, maar die stilte jou geen rust. Wie af is te lang, alleen nog rust. Het is zeldzaam, en als het haast niet meer om dienst is te leefde. Wij toch als veske vleurig klinkt, droeg die woorden. De zwartste nacht en licht, het wat je leefde is speciaal voor die betoog. Ik hou van die, als een schreeuwer van zijn pen, wie neert voor mij. Maar ik word nog dronken van die stem, kinderen net bij. Maar al is mij weer leefde, zien dat hun geen mij, denk dat ik toen ben. In de maand groeps nog eens raastig, Simeon, ja dit is het leven. Wie ik juster maar een moon, ze had net zo. Maar ze had het bij mij gebracht, het wat je leefde is speciaal voor die betoog. Ik hou van die, als een schreeuwer van zijn pen, die neer voor mij. Maar ik word nog dronken van die stem, in de net bij. Maar al is mij weer leefde, zien wat hun geen mee. Ik denk dat ik cool ben. Ik hou van die, als een schreeuwer
woord van zijn pen die net voor mij. Maar ik word nog dronken van die stem, ik er net bij. Maar les me weer leeft dus in wat een game. Ik denk dat ik gewoon ben. In de moantie, groeps nog eens raastig. Simeon, ja dit is het leven. Wie ik juster maar een moon, ik had net zo. Maar nu haast het bij mij bracht. Het wat je leefde is speciaal voor die beton. Het wat je leefde is speciaal voor die beton. Het wat je leefde is speciaal voor die beton. Dank u wel, dank u wel, dank u wel. De dobber schijnt daar vaak onder water. Ik kwam er al voordat ik zwemmen kon. De tocht is net omhoog als volle later. Al wist ik dat het mijn plaag werd zoen. De steiger wat het jerken van mijn vrienden. Joden in uw zelfs en in ook. Bootje werd die uren lang in dreunen. Dat bracht u zijn tenzen onder hemels door. In de gouden zee met mijn plakje. Kom ik dus in een kanaal. Zat te trainen in het zwierte water. En vogels dit net vreetje naar het verhaal. De eerste dop, die keer daar van de flessen. Tuutje, boatje, watervrij gauw mee. Filters bloeden meestal in het bakje. Mijn stoerdwaan die het spultje eens wil kleden. Mijn fiets, mijn brommer, zelfs mijn eerste auto. Stiene dagen ongeveer parkeer. En op tot plak, wat ik nog wil te zeggen. Daar heb ik een heel soort levenslessen leerd. Ik ging nog gouden zee en mijn plakje. Kom ik dus in een kanaal. Zat te trainen in het zwierte water. En vogels die net vreetje naar het verhaal. En is de kop verleeg en ik werd verder. Hier in die hudde grote vraag. Weet hoe langer ik dat ben meer lang. En het jonkje wat zat van het visje maakt. In een gouden zee en mijn plakje. Kom ik dus in een kanaal. Zat te trainen in het zwierte water. En vogels die net vreetje naar het verhaal. Nee, vogels die net vreetje naar het verhaal. Dank u wel, je kunt het zelf verstaan. Zou jij dat halen kijken, ja? Jou het goede voorbeeld. Ik zwang je als een trein door de nacht. Doe nog volle huggen door mijn holle. Ik wie de oksen die net zijn. Zeg net hoe het er in de lijn. Dan neemt een oor die samen met mij. Kom ik nooit op deze dij. Maar als whisky zelfs niet door. Daar is het knapje van het licht.
station. Ik zal Guillaume terug domme kracht. Die sneltrein die wordt te volle. Hier doen ze alles via die uur. Vlieg voor die zandster op het vuur. Dan blijkt die leeft de dagste duur. Ben ik niet meer zo stoer. Maar als whisky zelfs meer toch. Daar is een knopje van het licht. Ik woon net tot in mijn station. De rails door jocht en sloot, trein met lekker strode bocht. Is mij niet mij op deze tocht, als is alles op en door. Ik ken nou het spoor zonder vracht. Du hast een kaartje, maar du mag zelfs wollen. Staat nummer in die kennen voor. Ben toch beter als die hoor. Ik ken al 40 mijl koor. Dus ik die show ben ik besmoord. Maar als whisky zelf niet door. Waar is het knopje van het licht? Ik woon net tot in mijn station. Hoe is mijn leven om en om? Hoop je van het veske die we doen. Die vrolijk hier ik vaak succes. Achterover een duurles. Ze namen alles wat ik hier. Ik wist net meer waarvoor ik stier. Maar ik stier alleen keer op keer en alleen naar steen. Dat wil ik nog niet meer. Oh, Bierenburg, bloem me trouw naar een slok van die. Vierde ik jou vrouw. Het begon betiert mijn zwarte geld, die dacht al in het ohne zelfs. Maar geet je haar contact bezocht, hierna hier keer al haar nog. Al die voel me fiesta druk, een ding wie wist, ik voel je levenslok. Oh, Bierenburg, bloem me trouw naar een slok van die, vierde ik elke vrouw. Mijn Duitsen kreeg hem erbij. En dat gezelste meet voor mij. Nienke hier niet mijn muziek. Sjoukje mist de romantiek. Ik de deksel, die doet die pot. Eén ding wie wist, ze maakt het weer kapot. Oh, Bierenburg, bloem me trouw naar een slok van die. Vierde ik elke vrouw. lieten me woosjen, dat ik direct best zonder kin. Ik fluit je nou de hele dag, dus ik daar maar een slokje krijg, want ik stie alleen keer op keer, maar alleen aan steen, dat doe ik nog niet meer. Oh, Bierenburg, bloem me trouw naar een slok van die vierde kant. Oh, Bierenburg, bloem me trouw naar een slok van die vierde kant.
flessen, trouw mij mee. Pas bij de glasbak schiet ik van die. Dank u wel, dank u wel. Volgende versje, dat komt er textueel nog wat op aan, maar nou, dat verhaal van Willem, dat mag het je zeker slagen. Want je kiest namelijk de paken van die zelfs worden zonder dat er dingen gebeuren die voor de wet net mij of kennen. Nee, paken van die zelfs. Nou, Beppe misschien ook, maar dan mag het omste keer doen. Het is al leveling, doe ik zo'n 23 weer. Moeten doen een widow, bij mij vader het hekje stier. Mijn dochter lieke hard als mij en die werkt als model. En die zegt, dus hij wil zitten, dus ik dacht wat gauw stel. Ze wat dus uit mijn squanzoon en toen kwam ik in het nauw. Mijn bonusdochter wat met mijn want ze wie us heid zijn vrouw. Nee, wat er boel je kan er willen en alles wat gewoon. Maar dat verhoren al wat, doe ik heid wat van een zoon. Een lietse jongen wie ik voor de zwager van mijn heid. En daar droeg ik mijn omke, wilst er heid iets in mij zijt. Omdat mijn zoon mijn omke blikte, kan ik in de klem. Want die dochter wie ik mijn heel zus en die widow mijn stiefneef. Doe eens heid ik nog eens heid wat, ik hem uit het thee verlen. Mijn heel broer, wie ik mijn pakers is en mijn bonusdochters ben. Mijn vrouw is trouwens ik nog eens de stiefman van mijn heid. En daar droeg ik mijn beppe, wat wel wat gevoelig lijkt. Ik ben dus een bestband, dus mijn vrouw een beppe is. Maar ik hoor praktiseren, van een ding ben ik dus. Mijn stambeem dat is vast, de vreemdste van de vraat. Want ik word als mijn eigen paken, mij mijn beppe uit. Ik ben de paken van mezelf. De paken van mezelf. Ja, ik weet het klinkt wat vreemd, maar vreemd is echt wat wel went. De paken van mezelf. Het is de paken van mezelf. Paken van mezelf. Ja, ik weet het klinkt wat vreemd. Vreemd is echt wat wel went. De paken van mezelf. Veske voor een plakje, werd ik altijd een boom met hoop. Iedere vrouw die neemt die de leven, de meeste mannen zitten in de bouw. De ben op squallen beginnen, al betiet mij op nooit mis. Nee, ik ga er nooit in een mooier plakje weg. Hele ding op het spoor, dat is een trein. Bakker bolen en uw spaken had een ween. Dan go je dan in weekend rijden. Op zaterdag op sneeuw. Dan ben ik blijd, de broeder bragen komt. Van de Westerheen. Op het voetballon. Je het rijk vaak heut onthoud. Heel dol als wie een ploegje. Harkemaal op visite had. Maar zodra zeer de strins in de kantine country road zien ze. Is weer een groot feest en zomaar ik beleid. Want al het bouwwerk daarin staat zo. Wat in Verlinen is bebouwd. Dan stien daar al in nog hier werken.
Baan de kachels bij de poort. Gerard is de kekker en zijn fiets had een lekker boom. Volker is de koos, je zult denken wat een verstoor. Een kiele ding op het spoor, dat is een trein. De bakker bakt er bol en nu spak aan de ween. En go weer dan in weekend in, op zaterdag op sneeuw. Dan ben ik blind, dat hoe de braken komt van de Westeree. In heel Friesland, waar ik ben, het er altijd vliegen die metaaltje ken. Komt er de woord, jongen, de Westereen. Had een hatter in de bossen, beste jongen, en hoe er hier met een trein. Een ding op het spoor, dat is een trein. De bakker bakt er bol en de spaak aan de ween. En go weer dan in het weekend in, op zaterdag op sneeuw. Dan ben ik blind, als we door de braken kom van de Westeree. Een ding op het spoor, dat is een trein. De bakker bakt er bol en de spaak aan de ween. En go weer dan in het weekend in, op zaterdag op sneeuw. Dan ben ik blind, dat beroerde braken komt van de Westeree. Wil ik het met de jury? Maar ik kom naar hier. En daarna ga ik even op snap. Ik sluit ook mijn gospeltje en dan ga ik even door de jury aankomt. Maar het verrassende wordt. Minne, zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de grond. O Heere, jou een plak, jou en nooit zijn ons jong. O, zus minne. O Heere, dit is minne, dus lietse hondje, dus lietse hondje, dus minne hond. Ja, o Heere, dit is minne, dus lietse hondje, dit ik van mannen, zijn maar daarvoor. Oh. Die had de jip voor het bijstaan, dus hondje minne, dus hondje minne. Minne hond, ja, hij had de jip voor het bijstaan, dus goed je minne, maar om jouw tjerke had er nog meer. Minne, minne, zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de grond. O Heere, jou een plak, jou en dan nooit zijn hondjes jong. Oh, als is minne. Nou baant er naast een jochje, dat is uw minne, dat is uw minne, uw minne hond. Ja, nou baant er naast een jochje, dat is uw minne. Oh, de Heer en die had er nog dags van. Minne, minne, zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de grond. O Heere, jou een plak, jou en dan nooit zijn ontjes jong. Oh, zus minne. Ik sliep nachts aan de buiten, droog hoentje minne, droog hoentje minne. Jou minne hond, ja, ik sliep nachts aan de buiten, droog hoentje minne. En dat ik weet, dat jou ik plak haar, voor een strieën minne. Minne, minne, zien bonken lezen nog, maar krijgt onder de grond. O Heere, jou een plak, jou en dan nooit zijn ons jong. Oh, zus minne,
nog vooruit. De tijd efter. Ik zal de mensen thuis even uitlezen waar het festival gaat. Ik vind muziek prachtig, maar ik had een hekel aan muziek van Jan Smit. En eigenlijk on de hele palingsound, BZN, dat soort. Daar houden we. Dus dit volgende festje, nee, daar ga ik een hekel aan. Dit is een protestsongetje in de palingsound. Ja? Oké. Ik speel het rood heel lang. Al laat de rock'n'roll wel home. Vooral mijn vrouwje, wie het een wilde rit. Maar van alles wat ik leer, weet het meeste wat er weer. Wat ze vregen kist door ik wat van Jan Smit. Dan zei ik, nee, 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 1000 keer nee. Maar hier die vent een hele dikke hit. Al alles wordt waar, ik van Danny Christian. Maar ik doe echt je nummer van Jan Smit. Ik ging naar Amsterdam om te spelen in op een dam. Op een pleintje, wat ik net gauw verjeerd. Ik speelde op fysiek, ik hies zelfs koninklijk publiek. En die vrede, hey Marcel, jongen, nu je er toch bent, kun je ook even een nummertje van Maximaal zingen. Doe maar een nummertje van Jan Smit. En ik zei, nee, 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 1000 keer nee. Maar hier die vent een hele dikke hit. Alles wordt waan, ik van Johnny Jordaan. Maar ik doe echt je nummer van Jan Smit. Het is voor een groot bedrag. In de winter in Gerlach. In een zeel, wat vangt de namen net meer wit. Elke nier zong mij, zelfs meiden naar je dij. Want ze rapen, we want Jantje Smit. Ik zei nee, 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 1000 keer nee. Maar hier die vent een hele dikke hit. Al alles wordt dwaan, als wie ik neer zou vierkant. Maar ik doe echt je nummer van Jan Smit. Je krijgt in boeten paskamer 2. Mooie vrouwen in mijn taal. En in mijn raar vernam ik heel zacht al een tit. Maar wat wil ik graag? Want toen kwam er nog een vraag. Kies toch eerst wat voor uw jongen van Jan Smit. Als de nacht verdwijnt en de zon weer schijnt. Als ik jou zo zie, klinkt een symfonie. En je weet hoeveel ik van je hou. Heel mijn hart staat open voor jou. Als de nacht verdwijnt en de zon weer schijnt. Als ik jou zo zie, klinkt een symfonie. En je weet hoeveel ik van je hou. Heel mijn hart staat open voor jou. Mensen, dank u wel, lekker thuis. Graag nog een keer de jury zou komen. Ik ga even naar de snert. Dank u wel.
Beste mensen. Er is witte rook, of witte reek, zeggen ze dan, hè? De uitslag is bekend. Nummers 1, 2 en 3. Het wie heel de regen om na te zien, maar dat heel incalculeerd. Dus net is op, denk ik. Ga je hem genoeg eten hier? Ja? Een stukje breder bij. Het is net weer heerlijk. En ik hoop dat je hem thuis ook lekker eten, hè? Ik wil graag vreetje of de voorzitter van de jury, Pieter Duif, even naast me komen staan wil. Wol staan, hè? Oh, ik zei het wel goed. Ik steen graag naast die, dat wist wel. Pieter, nou ja, de meeste eerst wel even zeggen dat het heel dreig weer en bla bla bla, dat soort dingen. Dank je vanuit dat het regen weer. Nou, het weer een hele nice joggerij. Vooral de cellen die het heel goed lezen winnen. Wil je het toch hieroglyphen? Nou ja, wie ben wel wat wend. En dankzij een prachtig plak om na te zien, heel mooi reistig. En een team van treffelijke correctoren. Die als zien we die hier. Nou, daar wil ik wel graag even een applaus voor. Het hele team. Geweldig. Echt geweldig. Een treffelijke inzet. We hebben het Sardinië, we hebben de dictées die het heel naai bin was hier. Die hebben 2 of 3 keer naai. En om wist te wijzen wat de volgorde is, en dan mag ik nog de volgorde maar vertellen, Wietske. Ja, net willekeurig, denk ik. Nee, zeg maar, wie draaien beginnen dan? Want als ik zo sneu voor de eerste, want dan weet hij het voort. Dat mag maar net. Dezelfde met op het treden plak, die hier alve en een hele flater. Er wie een hele flater, dan wie er een wutje verkeerd, maar wie wel wutjes net onmaskreun of al dat soort lietse dingetjes. En die hebben we voor hele flater rekken. We hier voor secure correctieregels. En die alve en een heel, die komt op nummer te staan van Geertje Andringa van een Griffie van 8 Kaspelen. Het is Geert. Geert Andringa. Geert Andringa. Ho. Nou ja, Staver in wel eens mis. Geert Andringa. Ik ken hem. En ik hier Geert krijg de opdracht jongen om foto's te maken. Maar even een selfie meidje, dus. Tegen Lokweeske bij het trennenplak. Ja. Geert. En daar zit ik wat op vast. Daar zit ik wat op vast en dat wordt mij red. Dat doet Wietske. Nou, ik net. Wietske is de U-deler. Oh, Wietske is de U-deler. Geert, mij is wel even nice mysterie. Voor de meeste thuis is dat die voorkant nog mooier dan de achterkant. Nou, Geert, wat gaat er door je heen? Het is busterbaarlijk. Of staat bij je rietsik steeds wat raarstoende protest? Nee, is alle gekheid. Nee, ik net toch. Nou, hartstikke mooi. Nee, ik ook net. Was ik die geen opdracht jongen om foto's te maken. Dus dat is wel heel bijzonder. Nu krijgt een geweldige medaille. Ik verwacht eigenlijk dat het mij de eerste keer komt hier in een gast van die medaille altijd omhaast. Morgen is de eerste keer. Dus meestal toch? Ja, Obele Brouwers zei ik dat. Dan haast toen ook een ketting. Had Obele een ketting om, haast dus, dan moest hem zelf wel even omdoen. Hier praat men over de koersbepaling van de nieuwe gemeente, of de zelfstandige gemeente Afkaspelen. Dus dit is een beetje het begin van een nieuwe koers. Hè. Friestalig, dat wien we al. Maar laten we dat nog goed vasthouden. Het is geweldig. Ja. En Boske Blommen, wel riekelt onkruid. Geert Andringa, nummer 3. Dankjewel. Nou, dan gaan we horen, ja, hier logisch. Hier logisch. Nou, waarom feliciteren dit bij de burgemeester? Maar dat snap ik dan wel net. Oh, het straalt op Obela. Ja, dat is exact. Pieter Duif, voorzitter van de jury. Nummer 2. Geef je de nummer 2. En nummer 2, dat wie maar een iets verschil. Daar hebben we dus echt nog een keer wat extra nice jongen. En lid Geert Andringa al een heel mist hebben. Nummer 2, hiet zien een heel. Dus ze kennen wel erin door. Dus ze binnen onderweg. Maar het scheelt in. En nou zal ik het heel goed zeggen. Dat Wiebe Pasma. Wiebe Pasma. Wiebe Pasma tegen Lokweeske. Nou de naam nog oorschreeuwen, hè? Ja, nou ja, je zegt ze Wiebe, maar je schreeuwt Wijbe, hè? Ja. Ja. Nou, ik stel gewoon de vraag. Hing jou dit wel tocht? Nee, en ik hier de verwachting dat ik nou in de buurt van 15 flaters zit te zoeken.
Want ik had er nog even mee mijn schoorstra over gehad. Wij zeiden van, ik stier op de verkeerde poort bij de maaienmannen. Dat heb ik geschreven als maanden. En het moest maandtijden wezen, ochtenden. Ja, en ja, zegt Willem, dat is mijn achtergrond, taalachtergrond, mijn uitspraak en dat sa. Maar ja, goed, dat is een verjoen. Oh, dat is Willem, dat is die verjoen, gelukkig maar. Nou, we hebben echt wel incalculeerd dat er echt wel een beetje discussie over de stavering en over het hele verhaal komen zo. Maar ik vind het geweldig. Wie hebben pas maar uit de eerste maar, mag ik er wel even bij zeggen. Gemeente Tiets Ersterdeel, dus gelukkig net 1 uur 8 Karspelen deze keer. Dus dat scheelt echt wel. Hè? Even wat variatie erin. Daar maak ik even op injekje, want ik hier te krijg met burgemeester Brouwer hier getroer, dat ik hier in mijn jeugd, dus om 8, 9, 10 jaar. Dat is 20 jaar geleden, toch? Ongeveer. Dat ik hier zitten had, een moedhoenvisje. Te wat? Een moedhoenvisje. Je ziet moedhoen in de spoorgraaf. En ja, zo'n mooie bruine vis, prachtig. En die hingen mensen vroeger ook in de Rijnwaterbak om de bak schoon te houden. Het is een stukje jeugdsentiment. Ik ben in 47 ben ik hier binnen. En ik ben op mijn 16e naar het Wetterlang hier in Wergeer. Ik ben hier daarna in Ljouwert wennen en doe ik nog schoft in Haansta houden. Maar uiteindelijk ben ik helemaal dwarsoer in Jester Martelonen gaan. Ja, dwarsoer. Met een dwarslezer. Ja, klopt. De dwarslezer houdt het spoor jocht, hè? Ik had het in de gaten. Ik vind het geweldig. Je had de tweede prijs van het Fries gedicht van deze Veilgemeen. Van harte lokweesken. En mijn lieftallige assistent Renny van der Heijden. Geweldig. Ja, nou kan ik thuiskomen Zuid-Beheer. Dankjewel. Hartstikke bedankt. Nou werd het wel heel spannend, voorzitter. Spannend. Het is echt de laatste. Obele Brouwer hier op het puntje van een stoel zitten. Die mij wel weer achter hoor. Nou, we kunnen altijd nog wel eens praten, Obeleer. Dat is geen punt. Ja, door. Ik weet net uit de holle hoed nummer 1 maaimoanenskreun had. Dan zoek ik de dictator erbij pakken, maar dat wie wel even een puntje. Want er is maar 1 maaimoanen. Dat is maaien. En er zijn een heel soort mannen. En dat is maar een stomme R. Dit is een heel gemeen. Maar goed, nummer 1, dat is Volkje Koster. Mijn 6 flaters. Volkje vanken. Die gaan ook wezen. We hadden pennen er net op leegschreun. Het is geweldig. Volkje Koster. En ja, ik doe het als net als eerst een bed van een griffie van 8 Karspelen. Dus in principe wat de uitslag van Obele Brouwer is, dat maakt het niks uit. Want dat brieft op hem af. We zijn er sablierd. Volkje, doe hier 6 flaters. Maar 6 flaters. Nou. Ik denk nou ik een medaille. Ja. Oh nee. Ik wil graag de voorzitter vragen. Ik jou dit en dan neem ik het briefje even hoor. Het is een hele eer om zo'n ding maar in je huis nemen te maaien. En draaien pompenpletjes erop. En als je dan tegelijk weet dat je het eerste pompenpletje binnen. Dan kan je dus, ja, wie bij Pasma kan thuiskomen, maar jou kan ik thuiskomen, liek het me. Ik hoop je dat het slaagt bij die prachtige grote beker. En ik had wel begrepen van Wietske Takken hier, dan wordt het hier weddienen. Ja, dat had Wietske besloten. En dat had Wietske besloten. En dan maar beziek je om hem nog een keer mij in je hoes te nemen. Tiegel ook, Weeske. Geweldig. En ik een blokje en een medaille voor die volkje. Voor die hield hetzelfde. Mooi bij de reetsgekomsten. Maar ja, de beker heb ik maar. Daar kunnen blonkers wel in. Wat vies er zelf van? Nou, ik hier het al even trots, jongen. En ik hier zelf 5 jongen, maar er ben er dus 6 van. Maar nee, die hiek was jongen. Nee, die hiek wel fout, maar die hiek ik was jongen. Maar ja. Nou, ik denk dat we alle hier heel grutsk op die binnen. Het is geweldig.
Doe kleest ik naar een blomke. Ken wel in de beker, inderdaad. En een medaille om. Nou. Geweldig. Dankjewel. Nou, beste meisjes, het zit erop. Het eerste Frieske dicté van de vier gemeenten Achtkarspelen, Tietjerstideel, Dantmedeel en wat is Friesland. Ik denk dat we het hartstikke gezellig gaan hebben. Wat vind je ervan? Geweldig. En de snet weer ook zo lekker. Ik vond het geweldig dat je me weer, dat je me hem zo inzet had. Ik wil inderdaad dankzij aan het hele groepje correctoren wat er achterin zit. En de jury vanzelf. Trietje van der Steeg is die moest voort. Pieter Duif en Reiske Vogel. Even een heel groot applaus voor deze mensen. En dit soort dingen, ja, je hebt altijd in Nederland die het op de achtergrond echt alles docht en overal aan denkt. En dat is in dit geval Rennie de Vries. Even een applausje. En we beloven aan het klappen. Het geweldige, maar heel drege verhaal over de woorden van Willem Skoorstra. En de snet kon net zo goed vallen zonder geweldige muziek van Marcel Smit. Beste meisjes, ik wil je hem dankzeggen voor dat je het showen hebt, dit dicté. En ik hou al besluiten en ik denk dat iedereen het wel mee eens is. Dat komt hier door we dit gewoon weer in deze vier gemeenten. Wie ben we woordpikken, wie ben eigenwijs, wie redden er zelf van mij. Graag onthoor hier. Ontje. Mijn pootjes doch eens zeer. En dadelijk wordt het donker. Bé, bé, blaren ze. Ondertussen hier de vriendelijke herders in schip gesteld. 1, 2, 3, 99. Dat is vreemd. Er moeten precies 100 wezen. Ik probeer het nog een keer. En hij telde en telde, maar steeds telde hij maar 99. Dus kwam de herder 's avonds bij het tellen 1 tekort. En wie zal het nog vinden voordat het donker wordt? Want buiten zijn de wolven, is overal gevaar. De nacht zal spoedig komen, dan word je niets gewaar. De nacht zal spoedig komen, dan word je niets gewaar. Opeens wist hij het. Ja, wist, Barbara. Die is vast ergens verdwaald. Ik maak een ziekje. Je moet je bra wacht zijn blauwe skipjes. Hij pakte zijn boeslamp en zijn stok en gie je fjot. Na je skofje jette hij wat in de fjette. Bé, bé. Ting, ting, bé. Het kwam uit de richting en een skofje letters die hij verder aangrong. Hij schiende mij zijn boeslamp omleeg en wat zeg hij? Barbara, wat wie hij blied. Hij haalde zijn stok vlak voor haar. Ze pakte de stok beet en hopla, ze wie al boven. Toen hij haar koud en verklommen naar hoogste bracht, kriepelde hij haar zachtjes achter de erkens en zei: Milietse Barbara, ik ben zo blij dat ik die vond ha. Als je me eens wist hoe ze zich skammen.